Nu de hoogste tijd om te praten met mijn studiogast. Laat me zeggen mijn studiogasten. En dat zijn Rick. Dat vergeet ik. Ja, Ricky Stuttgart. Ricky Stuttgart. En hij heeft nog iemand meegenomen, maar daar hoort u straks wat meer van. Goedemiddag Rick. Goedemiddag. Je hebt zoveel meegenomen met je. Vertel de kijkers wat het allemaal is. Ja, Surajani Raghunath Pandey heeft een afstudeeronderzoek gedaan, waarbij ze dus na is gegaan als de composteerbare verpakkingen als we werkelijk verteren. Het is namelijk zo dus dat vanaf 1 november 2019 mogen we die styrofoamverpakkingen niet meer gebruiken in de voeding. En men heeft dus toen voorgesteld de composteerbare verpakkingen. En zij moest dus een onderzoek doen als ze werkelijk binnen 90 dagen verteren, waardoor ze dus geen overbelasting zijn voor het milieu. Als ze verteren, wat is dat? Verteren als ze dus eigenlijk, kan je zeggen van een mes worden. Je kan zeggen als ze mes worden. Als ze dus na 90 dagen je alleen bijvoorbeeld, laten we zeggen, zand ziet. Oké. En hoe was het bij die oude? Wat het is bij die oude is... Heb je een voorbeeld van die oude? Ja, we hebben dus hier voorbeelden van die oude. Dat zijn die styrofoam bekertjes. En ze verteren eigenlijk niet. Dus je kan ze dus nog over 50 jaar Waarom verteren ze niet? Omdat er bijvoorbeeld plastic erin zit. Er zijn stoffen erin die ervoor zorgen dus dat het niet... Laat me het anders zeggen. Ze verteren niet snel. Dus pas over 50 jaar, misschien over 100 jaar... ga je ze niet meer in het milieu terugvinden. Maar en dat maakt het milieu onvriendelijk? Het maakt het milieu onvriendelijk. Het milieu wordt overbelast. Want je moet je dus voorstellen hoeveel van dit soort dingen worden er dagelijks gebruikt. In een jaar, in 10 jaar, in 15 jaar, 20 jaar. En dit is een andere vorm. Dit is die bio... dit is een foambakje ook? Nee, dit is bio... hoe noem je het? Biologisch afbreekbaar. Biologisch afbreekbaar. Maar deze breekt af ongeveer over 3 jaren. En het onderzoek dat Surajani heeft gedaan is deze. En deze moet volgens dus, het ministerie van HI, hoe noemen ze die ministerie nu? Ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. En die moet binnen 90 dagen afbreken. Stuttgart, mijn kijkers willen graag weten, wat is jouw rol in deze hele afstudeerscriptie? Ik was haar hoofdbegeleider en meneer Vincent Fernandes van het ministerie, die was de medebegeleider. En dus wij gaven richtlijnen aan het onderzoek. En wie is wij? Meneer Fernandes, Vincent Fernandes en ik. Wij waren dus de begeleiders. Ik was hoofdbegeleider, ik ben dus van de universiteit en hij was van het ministerie. En Surajani, hè? Is zijn naam? Surajani, ja. Pandey. Raghunath Pandey. Wat heeft jou bewogen met zo'n onderzoek te beginnen? Er was een bericht dat het ministerie overstapt, dat het ministerie de milieuvriendelijke verpakkingen gaat introduceren en dat was per 1 november 2019. En ook, dus dat was het dat het bericht mij op het idee bracht van, ja, ik wil een onderzoek doen over een milieuvriendelijke verpakking, aangezien het geïntroduceerd is. En er zijn verpakkingen die biologisch afbreekbaar zijn en composteerbaar zijn. Dus ik wilde een van de verpakkingen onderzoeken of ze inderdaad milieuvriendelijk zijn. Biologisch afbreekbaar. Ja. Vertel me kijkers wat dat is. Biologisch afbreekbaar is dat het meer tijd neemt om te verdwijnen in het milieu dan de composteerbare verpakkingen. Mijn onderzoek gaat over de composteerbare verpakkingen, dus daarop zou ik dan meer kunnen zeggen. En je hebt verschillende soorten composteerbare verpakkingen die zijn geïntroduceerd, zoals de drinkbekers, borden, wegwerpbakjes. Maar aangezien ik mijn onderzoek moest afbakenen, heb ik gekozen om de wegwerpbakjes te onderzoeken. Wegwerpbakjes? Ja. En hoe was het onderzoek? De titel van mijn onderzoek is een analyse naar de fysische, microbiologische en sensorische kwaliteit van de composteerbare suikerrietwegwerpbakjes en de impact hiervan op het milieu. Ja, kort gezegd, want het klinkt een beetje ingewikkeld. Kort gezegd, Oké, tijdens mijn onderzoek ben ik nagegaan middels een composteringsproces of de bakjes inderdaad binnen 90 dagen composteerbaar zijn.
Oké. En waarbij ik Je daar... praat over de nieuwe bakjes. Ja, over de nieuwe bakjes. Daarover ging mijn onderzoek over de composteerbare suikerrietwegwerpbakjes. En wat ik eerder zei, heb ik het middels een composteringsproces gedaan. Maar voordat ik verder praat, zou ik wel heel graag willen aangeven wat compostering betekent. Compostering is een proces van biologische afbraak die plaatsvindt onder aerobe omstandigheden en dat is in aanwezigheid van zuurstof binnen een periode van 6 tot 12 weken. Ja. Waarbij er dan rekening gehouden moet worden met enkele factoren, namelijk de vochtigheid, temperatuur, pH is zeer van belang en ook de koolstof-stikstofverhouding, hiermee moet er rekening gehouden worden. En de belangrijkste is aanwezigheid van bepaalde micro-organismen. Want mijn onderzoek heeft eigenlijk aangetoond dat het een microbiële vertering is. Als er geen micro-organismen aanwezig zijn, verteren de bakjes dan niet. Dus jouw onderzoek heeft nogmaals uitgewezen dat? Dat het ook gaat dat het een microbiële vertering is. Stuttgart, Broek aan Juna. Dus ze zeggen bijvoorbeeld dat bacteriën ervoor zorgen dus dat die verpakkingen afbreken totdat je ze niet meer ziet als je bijvoorbeeld het in mes hebt gezet en dan ga je dus na 90 dagen hem niet meer terugvinden. Hij is helemaal verteerd, hij is eigenlijk verdwenen. Dus het is milieuvriendelijk, Het is milieuvriendelijk. de nieuwe verpakking? Want je kan hem gebruiken ook als mest, toch? Ja. Oké. En ik heb ook aangetoond dat het op een eenvoudige manier mogelijk is. Dus ook de consumenten, dus ieder kan het thuis de bakjes verzamelen en ook zelf composteren. Hebben ze ook dan compost voor hun eigen planten. Je hebt een nieuw bakje meegenomen? Dit is het pakket. Dit is de composteerbare Oh, verpakking. dus dit Die is van die... suikerriet gemaakt is. Oh, dus dit is die boy. Dit is die boy. Ah. Er zijn natuurlijk een aantal zaken die dus nog aangepakt moeten worden. Want bijvoorbeeld de consumenten en foodhandlers die klagen dat het niet tegen hitte kan en dat het soms snel uit elkaar valt. Dus een verder onderzoek moet Dus nagaan. hij is niet hittebestendig. Je kan bijvoorbeeld moeilijk voor lange tijd een hete bami erin zetten. Oh, Maar misschien is het ook niet daarvoor gemaakt, hè? Dus dat is dat. je hebt ook gepraat met foodhandlers. Ja. Mensen zijn niet helemaal tevreden? Nee, mensen zijn niet helemaal tevreden. Ook vinden ze dat deze bakjes veel duurder zijn dan de foambakjes. Wat kost zo'n bakje? Eén wegwerpbakje in hamburgervorm heb ik gekocht voor 3 SRD per stuk. En die oude? Die oude was... Die was minder. Minder. Het was denk ik 1,50. Ongeveer, ja. En waarom is deze duurder dan? Ik persoonlijk denk ik omdat het gaat om een milieuvriendelijke verpakkingen. Dus... Er is waarschijnlijk veel meer moeite om het Ja. in elkaar te zetten. En waarschijnlijk is het ook een beetje gecompliceerder. Maar ik denk ook dat het ook met gewenning te maken heeft, dat we eraan moeten wennen. Ja. Is het ministerie ook tevreden met het resultaat? Ja, laat me er dit van zeggen. Dit onderzoek is voor het eerst in Suriname gedaan. Ze zijn de eerste geweest. En het ministerie en de leverancier die gaven aan dus dat het 90 dagen nodig is om te verteren. En Surajani heeft getoond dat het werkelijk binnen 90 dagen verteert. Dus die eerste fase van wat het ministerie wilde hebben is een succesvol gegaan. Het is werkelijk binnen 90 dagen verteerbaar. De volgende fase, wat is de volgende fase? De volgende fase is dat men nu dan over moet gaan naar de vertering van deze gebruikte bakjes, waarbij dan een plan van aanpak eigenlijk door de overheid gemaakt moet worden met enkele beleidsmaatregelen, waarvan een van de maatregelen kunnen zijn dat deze bakjes bijvoorbeeld niet gewoon met het huisvuil gegooid worden en dat er speciale zakken hiervoor misschien geïntroduceerd worden die door particuliere instanties middels betaling opgehaald worden om deze verder te verwerken. Het doet dat? Dat ook klopt, dat is het ja. Ja. Er moet nog een volgende stap komen, waardoor je dus dan die keten helemaal hebt afgesloten. Ik wil nog een opmerking maken. Dus ze is van Nikeri, ze is uit Nikeri gekomen. Ze heeft alle tentamens in 1 keer gehaald. Ze heeft een 9 gescoord voor haar project. 9. Een 9. Dat is geweldig. Ja, dat komt niet iedereen, dat doet niet iedereen. Waarom een 9? Wat was zo bijzonder aan haar? Het is een nieuw onderzoek. Ze heeft echt in Toko kan je zeggen, gezeten om die verpakkingen erin te zetten. En om te draaien, om de 2 weken, om te draaien zodat er voldoende beluchting is. Ze heeft bijvoorbeeld een chemisch onderzoek gedaan. Ze is in het scheikundelab gegaan om analyses te doen. Ze is in een microbiologisch lab gegaan om analyses te doen. En ze heeft een heel vlotte presentatie gehouden.
Toch? Oké. Alle vragen die gesteld zijn, is beantwoord. Ik wil nog een kleine reclame over mezelf maken. Haar ouders, familie, die waren dus zijn van Nigeria, zijn naar hier gekomen. En ze waren zo tevreden over de begeleiding dat ze een houtsnijwerk voor mij hebben gebracht. En, World's best teacher. en je moet je voorstellen, ik ben dus nu al 30 jaar geef ik een les, begeleid studenten. En als je dus dit meemaakt, dan kan die dag niks meer kapot gaan. Je voelt je gestreeld. Je voelt je gestreeld en ook een beetje je voelt dat je nuttig werk doet, omdat mensen het waarderen. Oké, ik kom terug op het onderzoek. Durf je te zeggen, of nee, laat maar die vraag stellen. De impact op mens, dier, plant en milieu. Wat kunnen we daarvan zeggen? Dus uit mijn onderzoek is dan gebleken dat deze bakjes milieuvriendelijk zijn, waardoor ze dan geen nadelige gevolgen hebben op de volksgezondheid en ook niet voor het milieu, de mens en de dieren. En ja. Je hebt bijvoorbeeld dat men klaagt toch over die verpakkingen, die komen in het water terecht. Je krijgt bijvoorbeeld dolfijnen, walvissen die daarin inslikken en daardoor doodgaan, schildpadden en andere soort zaken. Dus op die manier wordt bijvoorbeeld het milieu gereinigd. Die styrofoonverpakkingen, deze die nu verboden zijn, als we bij wijze van spreken, dus men heeft gezien dus dat als ze losraken, dat ze het atmosfeer kunnen aantasten met alle gevolgen weer van dien, waarbij je dus gezondheidsproblemen kan krijgen, als onder andere kanker. En daarom wil men dus, en het is niet iets van Suriname, het is internationaal. Eigenlijk is Suriname laat met het verbieden ervan, maar we zijn er nu. En we hebben dus gezien dus dat deze verpakkingen wel degelijk een bijdrage leveren naar een gezonder milieu. Hoe moeten we ze noemen? Foambakjes? Je hebt de composteerbare bakjes. Composteerbare bakjes. Ja, en met namelijk die bijvoorbeeld met suikerriet is gemaakt. En ook, Deze is met dit is van suikerriet. suikerriet. En ja, dit is de biologisch afbreekbare bakjes. En waar zijn ze te krijgen? De leveranciers, dus wij kopen het niet rechtstreeks. Wij kopen het via, als je dus naar een restaurant gaat, als je naar een restaurant gaat, er zijn importeurs die het importeren en het dienen dan naar restaurants, eethuizen en dat soort plekken. Ik wil bijvoorbeeld zeggen dus dat een van de importeurs is meneer Arif. Ja, Wat is toch al die naam? Abdul Paksula. En van hij, Golden Choice NV. Oh. ja, en hij is de eerste geweest die deze verpakkingen in Suriname geïntroduceerd had, voordat het verbod gekomen was. Wat moeten we daaruit concluderen? Dat hij zijn tijd ver vooruit was. Oké, in elk geval, deze bakjes zijn verkrijgbaar. Ja, En de mensen weten hoe ze te vinden. ja. En ze zijn milieuvriendelijk. Ze zijn Ja. Dat is heel belangrijk. Dat is waar. Heer Stuttgart, tot besluit. Is het een succesvol jaar voor jou geworden? Je bent een man van onderzoeken. En Ja, het is, want dit jaar heb ik in totaal 10 personen kunnen afleveren voor de gemeenschap. En dat waren bijvoorbeeld van IOL, van NATIN en van de universiteit. En ik heb een slogan gehad, COVID of geen COVID, de afstudeertrein gaat gewoon rustig verder. COVID of geen COVID, De afstudeertrein gaat gewoon verder. Dat is geweldig. Mag ik jullie hartelijk bedanken voor het komen. En erg veel succes. En een big up voor het onderzoek. Dank u wel. Dankjewel.